Mag ik tegen een stukje P&M Hoés vlaai aanbieden? Ja, dat moet wel. Zoom maar op een voest, dus het zal en het is super vers. Doe maar, dat is het allerlekkerste. Heerlijk. Alsjeblieft. Dankjewel. Dan pak ik me allebei. Oh, doe net. Oeh. Goedemorgen. Ah, jawel. Nee. Dit was een stukje vlaai. Ik heb wel een stukje, ja. Maar dat is wel goed. Ja, die zijn mega lekker. Alsjeblieft. Dankjewel. Goedemorgen. Heb je al ontbeten vanmorgen? Ja. Ja. Kan een stukje vlaai er nog wel in? Moet je eigenlijk goed een kikker geven. Ja, dat moet ook mijn hoes nemen, moet je zelf weten. Merci. Ja. Alsjeblieft, smakelijk. Dank je. Wat dan zit je er vanaf, hè? Altijd. Dankjewel. Laat het smaken. Dank je.